De Smaragwetterboot. Het is december. Duizenden liter smaragwetter uit de boten op het Frieske Wetterhelle. Joert de laatste dag. De boot helpt op plezierboten. De tanks ter het huiskop onsletten is leeg. Goedemorgen meneer. Goedemorgen. Moet dat veel watertank ook even leeg pompen? Nee, hoeft niet. Nee, gratis meneer hoor, gratis. Ja, dat klopt wel. Maar we hebben maar één watertank. Hoeveel water hebben we nog? Oh. Nou, u vangt het wel op een andere manier op nou. Ja, Ja. bij Pampers. Ja, Pampers. De prim van de provincie Friesland heeft de oude fjouwman actief is. De skippers hebben smaragwettertanks van 100 plezierboten leegzoekt, maar ik hoor dik 12.000 liter. De reacties van de meeste toeristen binnen Tiegen positief. We werken nog wel eens even onroepen, gewoon naar wat Del varen. Van nou kom maar even Del. Mensen die wat informatie erover willen, of mensen die daadwerkelijk uitzoeken willen. Mensen die de tank op dat moment nog net vol hebben, die stekken de tom op. En nou, goed initiatief, mooi dat het gebeurt. Dus heel enthousiast door het algemeen. Mevrouw Vink en haar man uit Emmen lozen het smaragwetter wel eens in het kanaal. Maar toen het varende tankstation er is, hoeft dat net meer. Nou, ik moet zeggen, ik ben er heel blij mee. Want ja, het is super makkelijk. Je leest je gewoon en de service komt bij je del. En nou, het is nog gezellig, ik meestal. Dus dat gaat eigenlijk prima. En dan ben wij toch alle afval weer kwijt. Toch gebeurt het nog te vaak dat het smargens in de mar of het kanaal dumpt wordt. Dat we dienen er honderden toeristen. Uit gemakzucht of omdat de smaragwetterstations in de haven net hier binnen. Of omdat ze die te duur vinden. Er gaat nog heel wat op boord. Er zijn nog heel soort boten zonder vuilwettertank. Die ik net een ooroplossing hebben. Dus dan gaat het daadwerkelijk nog of via de puts of via de oude wc'tjes. Maar de standpiepen staat wetter in. Ja.